Ja, het gaat wel goed. Ja. En heb je les van corona? Nou, het valt nu nog wel mooi, maar de houtzet van de melken, dat schilderij moest wat meer een probleem worden. En, nou ja, voer misschien en andere dingen, dat echt alles op slot komt. Maar nou, zoals het nu staat, dan reed het al nog een beetje terug. Maar nou, hoe het daar komt, ja, dat weet wel alleen net natuurlijk. Nou, Ben ik bang? oh, bang. Ik hoop dat ik het zelf krijg, maar ja, ik denk, als je wat zo'n beleven, dan het zal een beetje meevallen. Maar ja, je weet het net. Nou, in Italië een rare berucht, nou, dat er bijvoorbeeld een beetje degen en ja, dat lijkt het net zo mooi. Nee. En hoe komt ze daar een beetje terug? Nou, we hebben wel werk. Nou, we hebben werken hier en nou, en dan wat skiën te laten zien. En nou, verder zitten we nog in de veehandel en ja, we hebben altijd wel wat pion. Ja. Ja. Maar nou, de band dus. Daar ben je thuis, ja. Ja, nou, dan scheelt het dat je thuis je werk hebt, dat ze dan wat mooi kunnen. En dus ik heb wel een mooi betrekker en wat helpen. En, nou, dat vind ik leuk. Dus ja, dat is wel mooi voor ze. En voor u is dat wel makkelijk op zich. Nou, ze gaan net apart naar een oppas of nou, ze mag maar net de pakken beppen. Dan een beetje thuis blijven. Nou. Ja. En het huiswerk? Huiswerk, ja, van school krijg je wat opdrachten, hoe de mails zeg maar. En, ja, dat regelt mijn vrouw verder al, ja. Maar, Ja? Ja. Maar hij heeft nog net zo volle huiswerk hier. Oké. Al word ik dat. En wat doe je dan hier? Huid helpen. Ja, wat doe je dan? Lam vangen nou. Ja, lam vangen. Oh ja? En verzwaring nou, de skiën, Ja, beekje aan en keul ja, en water. ja. Maar ja, dan mag je net meer naar squallen. Nee, Hoe is dat dan? leuk. Ja, vind je dat leuk? Maar dus juist die fruntjes ik net meer. Nee, Nou, dat is toch wel jammer. ja. Ik denk dat ik zie man ben. En hier is ik nog kei. Ja, werk dat kan je. Ja, dat is de hoofdzaak al is van u. En nou ja, die skiën die winnen van vroeger, zou je maar winnen mee bij. Maar nou, die hebben we er altijd bij gehouden en nou, dat vind ik wel mooi. En, ja. En hier is ik nog wat speciaals bij de kei. Oh ja, ik krijg nog 12 geboren. Ja, hè? Ja. Ben jij er altijd staan? Ik zeg, ben jij er altijd staan? En hoe bijzonder is dat dan, Twaling? Ja, gebeurt wel eens vaker, hè? Ja? Ja, niet heel vaak, maar ja, dat no. Soms. Ja, altijd wel een paar jaar, Heel met soms. 12, ja. Het is krekbaard. Ja, ik krijg van de koffie uit, man. We zijn net klaar, maar we hebben een soort romte. Ik ken alle kanten op. In het strie en in die stal en ja, een soort het van. Ja. Vervelend is net. Ja, het is stil. Hè? Je ziet de auto's net en dat heb je wel echt. En ik denk, oh ja, die ben weer wel nou echt thuis. Maar voor de rest, nee, voor de rest merk ik er zelf net zo vol van. Hij zit in groep 2. Dus ja, we zijn natuurlijk wel wat ondergegaan thuis, maar in een huis. Maar echt huiswerk hebben ze nog net. Nee, dat is echt van groep 3 tot 8 kregen we op een mail. Dus nee, dat valt nog mooi. Oh. Ja. Dus dan gaat het wel goed. Ja, dat gaat goed. Ja, dit is Friesland. Zo is het. Ik heb altijd onder Friesland op de radio. Zeg het maar eentje iemand dat we gaan hebben. Zeg het maar. Ik heb wel onder Friesland op de elektrische werken. Goed zo. En vind je het leuke muziek? Ja, Doch mijn collega's van de radio het goed? ja.